in het interieur. Zo, Jack. Als ik dan naar jou kijk, dan denk ik niet Jack. Jack, nee, dan denk je aan oude lullenbakken, hè? Maar dit is geen... dit is niet je average Jack. Nee. Nee, dat hoor je misschien al. Ik wou net zeggen, hij maakt best een beetje herrie. Dat klopt. Het is de originele uitlaat, maar ik heb de achterste eindemper. Dus een grote blok zit ertussen. Yeah. Die heb ik er, die is er tussenuit en zijn twee rechte pijpjes voor, voor in de plek gelast. Zeg maar. De Amerikanen noemen dat de muffler delete. Zeg maar. Ja. Dat begint nu wel iets harder te regenen weer. Maar, Voor weinig geld een bakherrie gewoon heb je. Yeah. Echt een hele bakherrie. Jij moet stationair de wijk in komen rijden, anders dan krijg je iets met je buren. Of, dat is typisch, nee. Maar hoe kom je op een Jag? Een Jag, ja, eigenlijk was het niet. Het was niet wel serieus. Zullen we het dak maar even dicht doen voor de vorm? Toch wel, ja. Ja, toch wel. Kan het rijden? Niet best. Ja, kan rijden. Ja. Okay. Het regent serieus hard naar binnen. Ja, dat is niet best. Nee. Zo mooi dat het ook rijden kan tot 30 bij deze. Ja, die gaan we zo. Ja, precies. Ja. Zo. Ha! Haar door de war. Ja, ik heb vroeger, had ik ook zo'n kapsel. Dat is wel makkelijk. Maar goed, we waren bezig. Hoe kom je bij een Jag uit? Bij een Jag. Nou, ik had me een jaar geleden aangemeld voor deze rubriek. Ja. Met een andere auto. Deze auto. Het was een Plymouth Prowler. Kijkertjes die niet weten wat dat is. Dat is Als hij draait, dat is dit. Dit, laat maar eens zien hoe die rijden van doen. Oh, zo'n cool ding. Ja? Ja, dat is gaaf. Die had ik. En maar ja, dat was een jaar geleden. Ja, sorry, je hebt lang moeten wachten. En ja, dit is niet anders. Maar goed, dan ik had hem te koop gezet, een tijd terug. En, maar het is nogal moeilijk om zo'n ding af te raken. Dat is echt een liefhebbersauto, een speciaal ding. Yeah. En ik had hem op Marktplaats staan en op een gegeven moment belt de vent mij op, Ed de Leur. Die zegt, ik wil die Prowler wel hebben. Maar ik heb net zelf deze Jaguar gekocht. Zei hij, interesse hebben in een ruil. Dus ik zei, nou, ik weet het niet. Ik dacht ook een Jaguar, oude lullenbak, het moet dan mee. Maar toen stuurde hij me foto's van deze rode XK. Ik denk, hey, dat ziet er best wel gaaf uit eigenlijk. Super mooi. Dus ja, ik ben er toch heen gegaan. Hij in mijn auto rijden, ik in deze rijden. En ja, ik heb eigenlijk gewoon één op één geruild met die, voor die Prowler. Dus het was niet helemaal mijn keus dit. Maar ik ben achteraf, is het wel een hele fijne auto. Ik ben er echt wel blij mee. Ja, in het rood. Ik had hem echt nog nooit in het rood zo'n auto gezien. Nee, ik denk dat het misschien een handje vol zijn in Nederland. Ja. Misschien 5-6 had ik misschien. Dus ja, dat, als het een zwart of grijs was geweest, had ik het ook niet gedaan. Nee. Het moet een beetje, hou van een bijzondere auto. Ja, nee, als jij uit een Plymouth Prowler komt, dan dit is het is bijna niet te vergelijken met elkaar. Maar dit is echt wel veel meer auto. Veel meer comfort, veel meer luxe. Dus, rij je veel met deze of valt het mee? Nee, ik heb nog een auto voor alledaags voor woonwerk. Dat is een Nissan Figaro. Een apart dingetje. Ook een apart ding. En, dus ja, dit is puur voor het weekend. Maar als ik in mijn rij, dan ga ik altijd wel ver weg. Dan moet ik er wel flink mee gaan rijden. Yeah. Of een keer naar Duitsland toe. Of Ardennen in of zo. Dat zijn mooie ritten. Het is een hele relaxte auto. Hij maakt een pak herrie. Ik zou niet te veel vinden trouwens, maar dat is altijd weer smaak afhankelijk. Ja, heb je dat niet af en toe dat je denkt... Als je merkt, met het dak dicht is het wel erger. Dan resoneert het wat meer. Met het dak open valt het wel mee. Ja, het is natuurlijk maar net wat je inderdaad ziet. Maar hij is wel hard, inderdaad. Ja. En die Jaguar van deze periode houden die toeren ook zo laag. Ja, gewoon 1100 toeren. Ik kan maar even in de sportstand. Ach, jongen, hier, 2,5. Ja, wat ik altijd doe, bijna altijd, is flipperen gewoon. Gewoon zelf. Ah, je kan ook, ja. Ja, kan met deze. Ah, ik zie het. Dan kun je ook wat afremmen op de motor nog een tijdje terug. Oh. Mooi, hè.
Hij klinkt een beetje als een XKR zo eigenlijk. Ja, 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 ja. Ja, maar die heeft toch wel meer dat, dat agressieve. Die gaat veel sneller hoog in de toren. Dit is wel natuurlijk best wel relatief lange versnellingen. Ja, het moet een beetje opbouwen. Ja, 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 ja. Mogen ze het ook bovenin. Ja. Hoe rij jij ermee? Ben je iemand die een beetje doorvlamt of is het juist relaxed? Ik heb wel een sportieve rijstijl. Ja. Ja, geen agressieve rijstijl, maar wel sportief. Ik hou van ik hou niet van treuzelen, zeg maar. Ja. Dus, maar normaal, dit rijdt zo comfortabel dat nodig niet echt uit tot hard rijden. Ik kan wel en ik doe het ook zeker wel. Maar, Wat is die 4x2? Hoeveel pk heeft hij dan? 300. 300, oké. Okay. Ja, dat is voldoende. Dat is geen strepen trekken, maar... Nee. Ja, die 300 pk's die zitten zeg maar ergens helemaal bovenin verstopt, dat is het wel. Maar uiteindelijk loopt het natuurlijk wel hard, zo'n ding. Oh, jawel, ja. Dan vielen me nog een aantal andere dingen op aan de auto. De voorkant, dat ik dacht, ja, dit is er nou de standaard bumper. Moet hier trouwens even een beetje afremmen, want het is echt een nasty bruggetje. Het is de standaard bumper, alleen de grill is anders. Er zit een andere, zo'n kippengaasgril zit erin. En die zat er al in toen ik hem overnam van die man. En ja, ik vind het ook niet super mooi. Ik heb wel de originele grill erbij. Yeah. Daarvoor moet de hele bumper eraf. Dus dat is niet even een klusje wat je zo doet. Nee. De koplampen moeten eruit en de parkeersensoren, weet ik veel, allemaal dingen zitten erachter. Ja, dat is een vervelende klusje. Maar ja, misschien dat ik dat nog een keer laat doen en dan de originele grill erin zit. Ik denk dat het net in dit geval iets moois staat. Die zwart met Jaguar logo. Dus. Ja, maar verder oogt hij heel erg standaard. Dat valt heel erg op. Jij kwam aanrijden en toen dacht ik, hij is wel echt een beetje gepimpt ding. En dan draai je om. Er zit er wel smoel voor. Ik heb de remklauwen dan rood gemaakt zelf. Yeah. En dat spoilertje achterop zwart is met plastidip gedaan. Dus dan wat kleine details. Ja. Is dat standaard gewoon meegespoten in... Standaard is in kleur van de auto, ja. Dus rood. Je moet ook niet te veel veranderen aan zo'n auto. Wordt het... dan is het niet stijlvol meer. Nee. Maar als je hem start, is die sowieso niet stijl. Nee. heerlijk. En die koplampen, dat kwamen mij ook over alsof ze niet standaard waren. Oh, er zit ook een tintje op. Ja, het is een tintje. Ja, okay. Een klein tintlaagje op. Ja. Net even, staat net even wat mooi. Even een keer vol gas. Ja, dat moet je. Het is ook wel een beetje Mercedes AMG-achtig. Echt wel... Het is een diepe brom, hè? Ja. En dat een beetje dat hameren. Ik vind het wel echt leuk. Niet zoals een... Het lijkt op Mercedes. En dan niet zoals een Amerikaanse velgen of zo. Nee. Maar die klinken weer anders. Maar... Ja. Ik kwam van een Plymouth Prowler, nu naar deze. Dan zaten er voor nog meer exotische auto's. Oh ja, zeker. Yeah? Ja. Ik ben begonnen met een Toyota MR2. Dat is toevallig de MR2 die jullie ook een tijdje terug gefilmd hebben. Yeah. Weet je dat nog? Ja. Groene van de tweede generatie had. Die jongen, dat is mijn eerste auto. Oh, serieus? Ja. Die auto ook of dat type? Die auto, precies. Die auto. Ja. Die herriebakken. Dat was mijn eerste auto. En daarna had ik nog een MR2. Dat was een turbo. Leuk. Hetzelfde model, maar dan toch even wat meer vermogen. En toen kwam er een Honda S2000. Ook een fantastische auto. Ja. De beste rijdersauto die ik heb gehad, by far. Ja. Je weet het. En nu zit je in een sloep. Dus, en de Plymouth Prowler is ook niet een rijdersauto. Ik heb een heel brede smaak in auto's. Dus niet zo dat ik ook vastzit aan één merk of één... Want ik vind alles mooi. Ik ben een echte auto liefhebber. Dus... Maar was ik S2000. Toen kwam er een BMW M5, E60, V10. Ah, mag dat ding, ja. Ja. Goed op leeg gelopen, maar. Ja, maar dat zeg ik. Dat is duur rijden hoor. Maar wel heel gaaf. Heel onzuinig ook, vooral. Hè. Ja, ik draaide daarmee gemiddeld 1 op 6. Nou, dat is wel netjes. Ja. Het is echt fantastisch, dat geluid. Ik zou er simpel van worden ergens, hè, maar dat hij zo'n herrie maakt. Maar... Het is voor het weekend is het wel leuk. Ah, het is wel bruut, ja. Het is gewoon lekker. Ja. E60 M5 en toen? Toen kwam er een Corvette C6. Ah, ja. Okay. Een rode ook. Ja. Met een handbak. Ja. Heel veel lol mee gehad. Het. Ja. Ik denk dat ik met die 3 sets banden per jaar er doorheen gooien. 600 Newtonmeter koppel op de achterwiel. Ja. Dat is niet normaal.
leuke auto. Die heb ik 3 jaar gehad. En nou, daarna kwam die Prowler. Die heb ik dan 1 jaar gehad, iets meer dan 1 jaar. En nou deze Jaguar. Gaat deze lang blijven of is dit ook weer dat je denkt, nou, het kriebelt alweer een beetje? Ja, ik blijf kijken naar andere auto's. Ik zou nog een keer een Dodge Viper willen hebben, dat vind ik zo gaaf. Ja. Maar die zijn gewoon duur, hè? Die zijn duur, die blijven maar, die stijgen zelfs weer een beetje. Ja. Dus ik vind dat het geld niet waard voor wat je krijgt. Ja, misschien wel, maar het is gewoon een hele hoop geld. En dat kan wil ik op dit moment niet missen. Dus voorlopig, ik ben met deze heel blij. Dus ik ga deze zeker wel minimaal een jaar of 2-3 jaar of denk ik. Maar het kan ook zo weer anders lopen. Ja. Maar dit is wel alle deze die dingen. Ruimte, comfort, luxe, snelheid, betrouwbaarheid. Want het zijn sterke blokken dit. Dus, is de rest ook betrouwbaar van zo'n auto? Ja, volgens mij hebben we wel een video ervan gemaakt, maar ik weet het niet uit mijn hoofd. Dus. Ja, nee, ik heb me natuurlijk wel een beetje ingelezen toen die man dit aanbod deed. Van wat ga ik precies kopen? En ik kon eigenlijk weinig vinden wat echt vaak stuk gaat. Die motoren die zijn gewoon bulletproof, want die worden al sinds de jaren 80 gemaakt. Zo'n doorontwikkeling van hetzelfde blok eigenlijk. Ja. En elektrische storingen valt ook al mee. Ja, ik heb hier dan een airbag lampje branden. Die moet ik nog een keer uitlezen. Schijnt niet zo heel spannend te zijn. Vaak zijn stickers en zo bij andere. Ja, er zal iets los zitten misschien of zo. Het lijkt me sterk dat het nou een stuk is. Maar, ik vind het ook wel een chique auto. Het enige wat ik trok de deur open en dacht, hout. Ja, het is op zich logisch, zeg maar, bij een Jaguar. Maar bij het rode uiterlijk verwacht je eigenlijk, zeg maar, carbon of aluminium. Het interieur matcht niet helemaal met de buitenkant. Nee. Ja, ze waren er ook in aluminium, maar ik denk dat 3/4 van die dingen hout hebben in het interieur. Dus ja, het is... Ja. Vraag ook af of het echt hout is, hoor, maar... Ja, dat denk ik wel bij Jaguar. Het is wel chic, maar... Ja. Aluminium had beter gepast, denk ik, of wat je zegt, carbon. Ja. Misschien kan je het nog een keer laten wrappen of zo. Ja. Dat zou moeten kunnen, denk ik. Ja, het zijn allemaal losse panelen, je klikt er zo uit. Dus, leuk. En zo'n Viper zeg je droomauto, om dat nog eens een keer te hebben? Of is er nog een andere auto voor zeggen, nou, dat moet wel even een keer. Nou, we zijn vandaag... De mensen die het niet gezien hebben, zijn bij Vossenstein Exclusive. Ja. En die hebben een hele mooie DBS cabrio staan binnen. Aston Martin. Ja. Dat is wel de top. Daar zou ik wel een kleine moord voor doen. Ja. Een kleine moord. Nou, de vraag is voor 2,5 ton. Ja, zoiets. Ja, een mooi huis voor. Dus, volgens mij een huurmoord levert niet zoveel op, geloof ik. Dus, nee, als ik dat in de krant moet geloven. Dan moet er een paar doen. Nee, ja, snap ik. Ja, dat is wel heel gaaf. Maar ik vind dit ook wel. Ik zou me blijven storen aan het hout. Maar goed, ik zou me blijven storen aan het hout. Dus dat zou ik dan wel rappen. Ja, je leert er maar leuk. Ja, dat is natuurlijk waar. Het is wel apart om mee te rijden, is dat het aan de ene kant wel een soort mooi onderstel heeft, maar het nodigt weer helemaal niet uit tot echt heel erg gas geven. Het is meer een beetje zo... Nee, het is... hobbelen het door. Het is echt een beetje meer een cruisebike, meer een GT dan een sportwagen. En je kan er ook wel hard mee, hoor. Ik heb hem nou pas een maand, maar ik ben al mee naar Duitsland geweest, de berg in. Ja. 2 weken terug en hij was best wel pittig gereden met een groep. Hij kan het in de bochten goed bijhouden. Ja. Viel me niet tegen. Ja, lekker dan. Jack. Ik heb niet de hele weg open kunnen rijden. Dat is dan wel jammer. Maar we gingen toch een beetje spetten. Een beetje. Voor de laatste 10 meter nog doen we. En doen we net alsof we heel veel open hebben gegeven. Dus aan deze kant op. Casper en Martijn zullen denken, dat zijn diehards. Ja, helemaal. Het waait wel over. Als je boven de 180 rijdt, dan heb je er geen last van die regen. Dan zit hij zo op, hoor. Ja.
net asociaal aan. Ja, nou, ik denk dat er best wel veel mensen zijn die zeggen, nou, dit is meer dan asociaal. Ja, als je achterrijdt, dan word je dood. Wij zijn kleine kinderen, vind je dat leuk? Dankjewel, man. Graag gedaan, man. Heel leuk om even in jouw auto te mogen rijden. Heb jij nou ook een leuke auto? Hieronder URL kan je aanmelden. En nou ja, dan gaan we misschien samen rijden. Of ik ga met Casper. Als je liever met Casper wil. Of Wout is leuk. Ja, Casper is ook leuk, hoor. Ah, je wel, ja. Aardige vind.